Waarom is hij nou weer niet aan het schieten? Normaal kan meneer. Het maakt niet naar uit. Jacobien is jouw ware. Jacobien is jouw mes. Oeps. Nee. Maar mijn naam kijk je hier eens zo. Nee. Mas mãe já falou que não quer que risque o chão. Por que você não brinca com o papel igual você tá brincando antes? É, não tá muito interessado, não. Oh, not ideal.